Welkom bij 4&5. Ik ben Anneleen van der Elstraten, managing partner van 4&5. Wat is 4&5? 4&5 is een advocatenkantoor. Wij zijn gespecialiseerd in groei- en technologiebedrijven. Die worden dan op een dag wel eens verkocht. Dan doen we graag bij de verkoop. Dat heet het M&A-departement. We staan ook graag bedrijven bij die geen technologisch aspect hebben. Dat is ons commercial departement. En wat is er nu anders als andere advocatenkantoren? Wij zijn extreem pragmatisch. De klant staat op het podium. Wij helpen hem. Zij schijnen. Wij ondersteunen. Wij zijn proactief. We zijn pragmatisch. We hebben business mindset. Wat dat heel belangrijk is bij ons kantoor, is dat we luisteren naar wat onze klanten echt willen. Wij vinden dat jouw carrière bij jou begint. Bij jouw eigen ambitie, bij jouw eigen pad. En wij zullen je helpen om dat in te vullen. Om je te laten groeien en te ontplooien in een heel moderne en frisse omgeving. Samengevat, ben je een grijze muis? En zou je dit voor een camera moeten staan, voor een filmpje, echt verschrikkelijk vinden? Durf je niet op te komen voor je mening? Durf je ideeën niet te spuien? Laat dat dan. Dan gaat het niet lukken bij 4&5. Maar ben jij degene die door je familie en je vrienden gezien wordt als iemand die op een respectvolle manier frisse ideeën heeft, die nieuwe dingen ontwikkelt en een inspirator is voor andere mensen? Stuur dan alsjeblieft je cv, want wij zoeken talent voor zowel ons technologiedepartement als ons corporate departement. We zien jou heel graag op gesprek om te starten volgend jaar in september. Meer zien als onze vriendin of onze mama's. Dus, als je straks belt, dan kom ik om 5 uur terug. Misschien, als dat, ik weet niet voor wat dat exact gebruikt gaat worden, maar... Oké, perfect. Het is toch zo. Sommige mensen zijn fotogenieker dan anderen. Ik vind dat zo'n persoonlijke vraag, ik had dat niet verwacht. Zijn we er klaar voor? Ja, dus ik kijk naar u, ik kijk niet naar de camera. Ik ben Stefaan Raas, ik ben advocaat en ik ben partner bij het advocatenkantoor Liedekerke en ik ben het hoofd van het departement Competition in Europe. Liedekerke is de grand old lady van de Brusselse advocatuur, altijd geweest. Een andere reden is dat dit een intellectueel stimulerend milieu is, zoals ik er nog maar weinig gekend heb in mijn carrière, met de mogelijke uitzondering van de University of Chicago Law School, natuurlijk een Amerikaanse topuniversiteit. Maar dan een zeer belangrijk element is volgens mij dat er een echte open deur politiek is. Dus iedereen die hier werkt, zelfs de summer intern, die hier maar een maand is, heeft eigenlijk toegang tot alle andere advocaten in het team waarmee hij werkt, tot en met de partner. En dat is bij andere advocatenkantoren niet het geval. Ten slotte, en niet onbelangrijk, er een groot aantal jonge mensen werken hier. En dat ik merk hoe zij elke dag het beste van zichzelf geven. En dat is natuurlijk, dat maakt indruk en dat maakt me blij en dat motiveert mij ook. Goedenavond. Ik mag u van harte welkom heten. Dit is een historische avond, de eerste Mastercup. Toekomstige generaties gaan daarop terugkijken naast de revue en de gouden valkjes en de 24-urenloop wordt dit de nieuwe vaste waarde van het VRG. Deze avond is natuurlijk ook wel een klein beetje een vuistje tegen corona. U weet dat wij universiteiten en universiteiten en blijkbaar zijn onze studenten dat ook, want de dag nadat ze buiten gekegeld waren, kwam het VRG met het idee voor deze Mastercup om toch allemaal verenigd te zijn en ook over de geledingen heen studenten en professoren samen.
Ik zal u begeleiden vanavond als decaan. Waarom de decaan? Omdat u weet dat die natuurlijk volstrekt objectief is en aan geen enkele major gebonden en dus boven al dat gewoel staat. En daarom mag ik vanavond u de vragen voorleggen. Hallo. Hallo. Goedenavond iedereen. Zijn er specialisaties bij jullie? Ja, ik vind dat zo wat moeilijk om te zeggen, want dan is dat zo direct al die verantwoordelijkheid dat bij u ligt. Dat was de bedoeling, hè? Ja, de competitiegeest komt onmiddellijk naar boven, hè, als je mij niet wist. Dat is... Probeer dat voor de rest niet te, zijn in, niet te veel te zijn in het leren, maar zet mij in een quizomgeving. En, Ja, economisch recht, collega Wiekaert of internationaal recht, collega Sturme. En dat het tegenstander is om rekening mee te houden? Collega Sturme heeft denk ik wel heel veel paradekennis. MBM komt het zelfs op het moment dat het niet moet komen, dus ik denk dat het ook komt wanneer dat wel moet komen. Professor, ik ben een beetje jaloers op je bibliotheek achter u eigenlijk. Oh, maar ik heb... you ain't seen nothing yet. Ah, nee? Staan er nog 3 muren vol? Meer dan 3, denk ik. Godverdorie. Oké, die van nu begint ook al mooi met die vergie. Dit is... ja. Ach, dit stukje bibliotheek is eigenlijk een beetje oude historische werken. En dan, ja. Daar zie je oude juridische werken, maar eigenlijk mijn juridische bibliotheek die zit op de tweede verdieping. Als we verliezen, dan gaan we dat Donald Trump gewijs dus op het vals spelen van de andere. Ja, ja, absoluut. En we vechten. Laat maar dicht tellen. We eindigen sowieso een telling. Sowieso. Of dat we nu winnen of maak je net wat er gebeurt. En we gaan niet weg uit die Zoom-sessie. Deze school, deze quiz. Dus wij hebben een secretaresse van het VRG, heb ik begrepen. Maar krijgen wij die ook te zien? Ja. En kunnen wij op u schelden als je het niet goed opschrijft en zo, en achteraf de schuld op u steken dat het dik fout was? Ik zit nu in Brussel, voor het moment, ja. Ja, en toch van Cassatie natuurlijk. Ja, ja, ja. Maar, ja. Maar ook echt in Brussel, ja. Ja. Voor het moment. Oei. Mijn mannen zijn aan het videogamen, dus dat zou ook wel eens kunnen dat internet hier zelfs overbelast geraakt. Maar Tof van Cassatie, die hebben de beste IT, ongetwijfeld. Ja. Dus dat zal wel lukken. Hè. Ik dacht dan een of ander cliché van een onbewoond eiland met palmbomen, maar jij het Hof van Cassatie. Dat is, ja, dus even wereldvreemd, even ver van de bewoonde wereld, maar toch iets minder exotisch. Hè. Voorleggen. We gaan onmiddellijk beginnen met ronde 1. Ronde 1 gaat over het VRG, De Valk en KU Leuven. En ik 24 urenloop is het grootste sportieve studentenevenement van Leuven. En wordt sinds 1972 jaarlijks door de studenten georganiseerd. Wat is de hoogste plaats die VRG ooit heeft behaald op de 24 urenloop? Zijn ze niet ooit eens derde geweest? Nee. Ik denk niet dat ze hoger zijn geëindigd. Ooit. Nee, ja, zeker niet hoger dan derde. Ja, derde of vierde, denk ik. Maar derde lijkt me zo hoog. Inderdaad, dat is echt iets van de laatste jaren dat we weggezakt zijn. Ja. Maar ik hoorde altijd van oudere mensen van, ja, we waren daar goed in. Vier, ik denk niet dat wij ooit gewonnen hebben, want ik denk dat de enige winnaars wel VTK of Apeldoorn zijn. Maar vier zou nog wel kunnen. Misschien drie? Misschien ooit zo, maar ja, in de jaren 70. Drie? Ik weet niet, podium misschien? Ja. Derde plaats. In... Ja, dacht het ook. Ergens, ik weet niet wanneer, maar ik heb dat ergens op Wikipedia gelezen dat we een keer derde zijn geworden. Tweede vraag. Elke rechtenstudent kent het Valklied. Het lied werd in 1987 gecomponeerd en werd geselecteerd als facultair lied na een wedstrijd van toenmalig decaan Roger Blancpain. Wie heeft het Valklied geschreven? Wie heeft dat geschreven? Dat zou ik moeten weten. 1987. Ja, ik was toen assistent, maar ik weet niet meer wie dat toen gecomponeerd heeft. Dat kan nog niet Robbie Tas geweest zijn, hè? Ik weet het niet. Ja. Nee, ik weet het ook niet. Ja, als dat... We zullen die naam zeggen, maar ik denk niet dat het juist is. Ik denk dat hij nog die was.
Mijn tante heeft ook rechten gestudeerd en die zei, denk ik, Christophe Macour of zo. Oh. Die dat geschreven had. De tweede vraag, dat weet ik, want ik was erbij en ik heb die wedstrijd verloren. Dus vandaar. Het foutlied was van Georges Martin en... Moet ik dit... 3. De valk werd in 1866 door brand getroffen, waarna in 1873 een gedeeltelijke nieuwbouw werd uitgevoerd. In 1966 werden aan de achterzijde van de middenvleugel nieuwe gebouwen toegevoegd, naar ontwerp, zoals u weet, van Paul Felix en G. Pepermans. Maar in welk jaar werd de nieuwe valk gebouwd? Hij stond er al toen ik kwam studeren. Dat was in 1977. Ik denk 72 of zo. Oké, zeggen dan 72? Ja. Oké. Okay. Dat is helemaal jaren 70, toch? Ja. Ik weet ook 74? Dat de jaren 70 is. Ja, iets in de jaren 70. 74, ja, zoiets. Ik vond hem toen al een beetje uitgeleefd toen ik in 1977... Hier naast mij op mijn boekenrek ligt een boek, De geschiedenis van de Leuvense rechtsfaculteit. De twee vorige vragen staan, het antwoord staat daar ongetwijfeld in. 8. Elk jaar strijden de kiesploegen om de stem van de rechtenstudent. Het resultaat van de telling wordt bekendgemaakt op de legendarische valkfeesten. Het concept is al jarenlang hetzelfde. Massas gratis vaten en een fantastische artiest maken het slotfeest tot een feest om nooit te vergeten. Welke artiest heeft nooit op de valkfeesten opgetreden? Is dat Bart de Kuil? Is dat Christophe? Zijn dat de Kreuners? Is dat Clouseau? Of is dat Wim Soetaar? Misschien Clouseau dan. Dat is zo het meest bekende. Misschien dat hij dan net niet komt. Die waren te duur. Ja, ik denk dat ook. Ja, oké, dan Clouseau. Maar Clouseau, zet je daar zeker van? Ja. Clouseau, zet je zeker van? Op de valkfeesten? Ja, daar zijn ze trots op. Ja? Het VRG is daar trots op, of Clouseau? Ja, dat is wel iets minder. Het lijkt me ook wel makkelijk om te boeken. Ja. De Kreuners, die zouden daar nog toe... Die zouden nog... Clouseau is misschien te... Ja, die was te snel populair, hè. Te snel... Nou, inderdaad, Clouseau zou wel een goede insteek zijn. 9. Sinds haar oprichting in 1425 bevindt de KU Leuven zich in Leuven. Daarnaast biedt de universiteit ook bachelor- en masteropleidingen aan in andere steden in België. Hoeveel campussen heeft de KU Leuven nu? Hasselt, Leuven, Brussel en Kortrijk. In Antwerpen is ook een campus. Antwerpen en Brugge is er ook een campus. Dus dan zitten we al aan 6, hè? Ja, we zitten al aan 2. Ik heb al Kortrijk, Antwerpen, Geel, Aalst, Leuven, Mechelen, Gent en Brussel. Dus dat is al 3, 5, Diepenbeek nog? 8. Diepenbeek ook? Nee, hebben wij de eigen faculteiten? Wie? Is dat niet van de U Hasselt? Ja. Nee, je mogen niks claimen dat van de U Hasselt was. Hè. Dat zou heel gênant zijn. Nee, ja, dat is wel, ja, nee. Dat gaan we niet doen. Hè. We laten Diepenbeek eraf. Nu zit ik aan 8. Maar ik denk dat we er nog hebben, hoor. Ja, het klinkt zo weinig, 8. Antwerpen. En 10. Welke minister-president van Vlaanderen was ooit prezes van het VRG? Patrick de Waal, heeft hij gestudeerd? Die heeft in Leuven gestudeerd? Ik denk dat hij in Brussel gestudeerd heeft. Die heeft niet in Leuven gestudeerd, ik denk. Niet in Leuven. Geens heeft in Leuven gestudeerd, Van den Branden. Van den Branden is prezes geweest van het VRG, volgens mij. Oh, ja. Dat zal Van den Branden zijn. Hè. Je kunnen zeggen. Ik denk dat Van den Branden is, maar ik ben niet zeker. Ik denk, nou, het is Maarten Van den Branden, denk ik. Ik vond het niet gemakkelijk. Wij ook niet. Dan is het goed, ben ik alweer gerust. We denken dat we er wel door zijn, maar...
Goed, beste mensen, u bent terug. We gaan snel de antwoorden overlopen, zodanig dat u verder kunt naar de volgende ronde. Eerste vraag, de 24-urenloop. De hoogste plaats die het VRG ooit heeft gehaald was derde in 1991. Dat jaar moest er niet bij hebben. Twee, het valklied. Wie heeft het valklied geschreven? Christophe Macour en Georges Martin. Christophe Macour, BNP Paribas tegenwoordig. Georges Martin is professor geworden, dus u kunt er allemaal ver mee raken. Drie, de brand. Wanneer is de nieuwe valk gebouwd? De nieuwe valk is gebouwd in 1968. Acht. Het werk van deze grote artiesten is nooit opgetreden op de valkfeesten. Dat is Christophe. Negen. De campussen, aantal campussen, dat zijn er 13. En welke minister-president van Vlaanderen was ooit prezes van het VRG? Dat was Luc van den Branden. Ja. Voordat Matthias allerlei protest gaat geven op die antwoorden, gaan wij u vluchtig naar de volgende ronde en de breakout room sturen. Ronde 2, in elkaars vaarwater. Eerste vraag over economisch recht. Welke vogel wordt gebruikt bij het afbakenen van de productmarkt bij het mededingingsrecht? Vogel. Allee, afstand. Het gaat evident zijn, ik ben er bijna zeker van. Als het gaan horen, gaan zeggen. Ja. Kanarie in de coalmijn? Ik weet niet. Ik zou een kanarie zeggen. Nee? Ja, ik dacht misschien kanarie, omdat de mijnwerkers dat ook gebruikten. Allee, dat lijkt me zo een reden die erachter zit. Maar ik vind een mooie uitleg. Ja. Maar ja. Voor mij is dat goed. Ja. Kanarie. Voor het voor de marktafbakening, dat is, je hebt de sniptest, maar de snip is denk ik ook een vogel. Kan ja, de snip is een vogel. Je hebt de significant non-increasing... Vier, fiscaal recht, kort en krachtig. Wat is het favoriete broodje van de fiscalist? Favoriete broodje van de fiscalist. Is dat niet een andere woordspeling zijn? Ja. Een broodje Kaiman. Ah ja. Ik weet niet wat dat bestaat. Ja. Wacht. Volgens mij de Double Dutch sandwich, denk ik. Ah. Dat is een manier om een belasting te ontgaan. Ja. Waarom? De Double Irish is een structuur met twee Ierse vennootschappen waarbij je het geld weghaalt uit Europa zonder belasting te betalen. Maar of dat nu een broodje is of een dubbele Guinness, dat is mij nooit duidelijk geweest. Zes, sociaal recht. We zijn op zoek naar de naam van een instelling waarvan de afkorting doet denken aan een historische komiek. Hoe heet deze instelling? Fons was vroeger een bekende figuur in een serie, een Amerikaanse serie. Dat is van mijn jonge tijd, dus dat is al heel lang geleden. Wat is een historische komiek, dus? Ja, dank u voor nog iets te onderlijden. Aan een historische komiek? Ja. Een nar? Dat kan. Dat is keigoed. De Nationale Arbeidsraad. Nar. Nationale Arbeidsraad. Dat is waar dat de grote tijden uitgesloten worden. Goed bezig, Quinten. Kunt je nu ook een broodje fiscaliteit brengen? Nee. Ons is het enige waar ik mee kan. Voor de rest ken ik. En zeven, privaatrecht. Welke net niet verbintenis draagt een vorm van de waarheid niet spreken in zich? Verbintenis. Een natuurlijke verbintenis? Ja, een vorm van waarheid niet spreken. Een morele verbinding, een gentleman's agreement. Ja, ik dacht ook onmiddellijk aan gentleman's agreement, maar dat is toch niet dat je de waarheid niet spreekt dan? Nee, ik versta ook de associatie niet, moet ik zeggen. Ah, ja, ik heb het. Is het niet in het Duits een obliegenheid? En dan heb je liegen in het woord obliegenheid. Kan dat zijn? Ja, misschien. Ja. Dank van me gevonden. 12, economisch recht.
Welke Italiaan jaagde eind jaren 80 de Belgische financiële wereld schrik aan met een vijandig openbaar overnamebod? Ja, van Olivetti. Ja, de Benedetti. Ik ben er nog naar gaan luisteren op die fameuze algemene vergadering met 4000 aandeelhouders. Ja, ik? Van de Generale Bank. Ik had één aandeel gekocht om aan die vergadering te kunnen gaan. Oh, de max. Om dat mee te maken. Dat was een scène. Dat wel. 13. Strafrecht. Wat is de naam van een belangrijk arrest van het Europees Hof voor de Rechten van de Mens uit 1975 dat een grote invloed had op de rechten van gedetineerden? De naam van het arrest bevat de titel van een hit van Spandau Ballet. Ik denk niet dat Saldus is. Nee, Saldus is nog veel recenter. Dat is nog een ander. Dat is een dat vanuit de gevangenis een brief wou schrijven en hij mocht niet of zoiets. Of was dat met die tijdschriften dat hij niet kreeg? Nee, dat hoort het deel te nemen. Ik denk dat ik het weet. Ja? 13. Golder? Ja, denk ik. Ja, wel Golder, ja. Golder? Ja, denk ik het wel. Het lag ook op mijn tong, maar ik ben blij dat jij het zegt. ik wil jullie en jullie waardigheid laten. Nee, begrijp dat wel. Dus Golder, ja, we hebben geen tijd. Ik wou wachten tot jullie dat hebben, want jullie zouden moeten weten. Maar Golder, ga maar naar het volgende. Ja, dat hebben we gezien, ja. Ja, natuurlijk hebben we dat gezien. Ja, we zijn ongeveer volledig. De antwoorden in elkaars vaar. Dat is de SNIP. De SNIP-test. 3. Publiekrecht. De alarmbelprocedure. Nee, belangenconflictprocedure. We zullen daar een diepgaand debat over hebben, Matthias. Ik wou u zeggen, Wouter, ik weet het zeer goed, want ik heb daar een procedure over gevoerd als advocaat. Dat is waarom dat wij dus uitleg verhogen. Ik heb de belangenconflictprocedure aangevochten voor de rechtbank van eerste aanleg in Brussel. Ik geloof het onmiddellijk. We praten er nog over waarschijnlijk. 4. Fiscaal recht. Favoriete broodje van de fiscalisten. Dutch sandwich. Maar het mag ook double Irish Dutch sandwich zijn. 6. NAR. Nationale Arbeidsraad. 7. De obliegenheid. Met de groeten van, met de groeten van B. Maaschalk. 8. Europees en internationaal recht. Alive and kicking. Kek natuurlijk. 9. Sociaal recht. Gabriel de Frenne. Fiscaal recht. Tweede keer. De arm. Arm's length. 11. Privaat recht. Wederom met de groeten van B. Maaschalk. De kaasroute. Ja. 12. Economisch recht. Carlo de Benedetti. Ik vermoed dat iedereen dat gaat hebben. 13. Strafrecht. Golder. Ja. Wij noteren dus het formele, maar niettemin luchtige protest van collega Storme bij de alarmbelprocedure. En wij gaan verder naar ronde... Oh, ik kan u de bewijsstukken daarvan doormailen trouwens. Wel, als jij dat even wil doen, dan kan de rest ronde 3 ingaan. Wie is het? Dit is een ronde waarin afwisselend een quote wordt gegeven van een prof of een vraag over een prof. En de bedoeling is dan dat u zegt van wie die quote komt en over welke persoon het gaat. Wie zei het volgende? Staatsobligaties zijn zoals Erasmussers. Eens de Franse grens over en zuidelijker dalen ze in waarde. Die is van mij. Het is best goed. Grote georganiseerde vormen van misdaad kan je inderdaad in dat lijstje terugvinden. Maar het is ook niet meer dan dat. Ik ben nooit een grote voorstander geweest van lijstjes. Tenzij ik boodschappen moet gaan doen, dan kan ik niet zonder. Was dat u? Of? Verstraat of zo? Nee, dat is wel lekker eerder iets vooraf dan voor mij. Ja. Oké, professor Verstraat dan. Ja. 6. Welke professor heeft een stropdas met de Magna Charta op? 7.
Wie zei het volgende? Een van de voordelen van als raadsman in het arbeidsrecht te werken, is dat je tegen betaling pornosites kan bezoeken in het kader van ontslag wegens dringende redenen. Hendricks, volgens mij heeft hij dat vorig jaar in een les gezegd. Ik herinner me dat precies nog. Ah ja, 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 zeker, zeker. Ja. Dat is Hendricks. Die heeft dat dit jaar ook nog een paar keer in een les. Ik denk dat dat Hendricks is. Ja, denk het ook. Ja, dat zou ik nu ook al aan Frank durven te schrijven, ja. Ja, noem maar Hendricks. Acht. Je choqueert hem mij toch? Ja, hij heeft er ook nog bij gezet. Dat gaan ze gebruiken voor met de quote op de review of alle zo. Ja, net weg staat te mogen. In de leerlingsserie. Nu komt het toch in de quiz. Quote. De Belgische kust is precies zoals de voormalige DDR. Je geeft dat mee. Ik weet het niet. Ja. Dan zou ik Sagaard zeggen. Ja. Mede-eigendom, okay. Bij wie is dat? Sagaard. En een ruimtelijke ordening? Nooit gezien. Nee, dat is aan Vlaanderen ook te zien dat dat bij ons niet veel gedoseerd wordt. Dus ik zal Sagaard gokken. Wie zou dat kunnen zeggen? Geeft Dirk van Dalen les in de rechten? Nee, ik heb niet gehad bij criminologie. Dus ik weet niet. Denk niet dat. Want hij zou dat ook wel kunnen zeggen, zoiets. Zo. Ja. Weggemaakt. Frank Verbrugge, zou hij dat kunnen zeggen? 16. Welke professor was in 1978 lid van het VRG-presidium? Was Verbeke niet uit van VRG? Ja, die is net iets jonger dan ik. Professor De Vroe? Nee, ja, De Vroe ook, kan ook zijn. Halterman ook. Ja, wel, ik dacht ook Halterman. Halterman is één jaar jonger dan ik, dus dat is best mogelijk. Ik ben lid geworden van het VRG in 1978. Maar ik zal waarschijnlijk niet de enige geweest zijn. Oei, wie zat er nog in? Maar ja, dat is voldoende. Ja, dat kan toch? Ja. Er staat gewoon welke professor was in 1978 lid van VRG. Als u lid was van VRG, dan zal u het wel zijn. Professor Stormen, van welke generatie? Dat is iets dat er nog volgt, denk ik. Ah nee, Stormen zat het jaar voor mij. Kan ook zijn, ja. Ah, dat kan. Dus lid van het VRG. Ja, is het lid of lid van het bestuur? Lid van VRG. Betekent lid van het presidium. Ah, ja, ah, oké. Okay. Ik was ook lid van het VRG, dus ja. 22. Welke professor is nog koorknaap geweest? Verbeke. Serieus? Ja? Volgens mij heeft hij dat ooit eens gezegd. Oké, okay, zou kunnen. Er is iets dat in mijn zicht dat Verbeke is. Ja, dan worden precies interessante zaken verteld, zo in door collega's. Zeg, maar dat is wel niet eerlijk. Die doen wel allemaal mee. Hè. Daarjuist ook, collega Sterbo was over zijn belangenconflict bezig, maar als hij advocaat was aan die zaak, heeft hij in deze quiz een belangenconflict. Hè. Ik heb mijn besluiten teruggevonden in die belangenconflict. Dus ik kan ze doorgeven. Hè. Wel, wij hebben het advies ingewonnen van Kurt Willems en hij zegt alles goedkeuren, alles goedkeuren. Dus dat gaan we doen. Dus ik heb hier de dagvaarding. Waarbij ik namens Jan Bon, Bart De Wever en Ben Weitz het Brussels parlement gedagvaard heb, omdat ze ten onrechte een belangenconflict hadden ingeroepen. En heb je gewonnen? Ik denk dat het probleem is dat dat zo lang aansleepte dat ondertussen er nieuwe verkiezingen geweest waren en de procedure zonder voorwaarde was. Dat is ook een manier waarop we het in België oplossen. Absoluut. Zeg, meneer de decaan, ik heb hier wat uitspraken gehoord die ik niet graag publiek wil, professoren. Ja, ik weet het. Het is zeer moeilijk om decaan te zijn van zo'n groep. Ja, ik begin mij iets voor te stellen erbij. 3. Ook een prachtige uitspraak van, en hij is aanwezig, Luc de Broe. Wist je dan nog, Luc, dat je dat gezegd had? Ik denk het wel. Ik ga hem dit jaar eens herhalen. Ik gebruik hem om de 2 jaar. Ah ja. De georganiseerde vormen van misdaad. Professor Raf Verstraten, die de lijstjes nodig heeft om boodschappen te doen. 6. Een stropdas met de Magna Charta op. Ja, er zijn er misschien meerdere, maar zeker Alain Wijfels. 7. Ja. De arbeidsrecht, dat had u wellicht vermoed, Frank Hendricks.
Frank had dat eigenlijk niet gedacht van Frank. De Belgische kust is precies zoals de voormalige DDR. Dat is toch prachtig. Stefan Dussiel. Ah, dat wist ik niet. 12. Lid van het VRG-presidium in 1978. Dat herinnert u zich ongetwijfeld nog alsof het gisteren was. Axel Haalterman. Ah, maar hier staat lid van het VRG, niet van het presidium. Ja, maar daarom heb ik de vraag aangepast terwijl... Hè? Dat kan gebeuren. Je moet goed luisteren naar... Wanneer heb je dat gedaan? Ah nee, je hebt die niet gehoord, want ik neem die op in stilte voor de rest van het publiek. Dus juist. Ik had de vraag veranderd. Maar jij was ook lid, Matthias. Ik was lid van het VRG in 78, inderdaad. Ja. En van de redactie van Balans, samen met Axel Haalterman. U kent ons motto, alles goedkeuren. Kwestie van vooruit te gaan. Koorknaap Alain Laurent, Verbeke. Nee. Dat was het voor deze ronde. En nu gaan we een humaan moment inbouwen. Dat doen we ook. U 10 minuten pauze om te doen wat u moet doen. Tot binnen 10 minuutjes. INTOEI is een nichekantoor gespecialiseerd in vennootschapsrecht en ondernemingsrecht. Met 10 enthousiaste advocaten die zowel M&A-transacties doen als vennootschapsrechtelijke en commerciële geschillen. En het is die combinatie van geschillen en transacties die van INTOEI volgens mij een uniek kantoor maakt en ook een uniek kantoor is om als medewerker aan je carrière aan Bali te beginnen. Het is net die combinatie van de twee die een beter allround advocaat maakt. Aangezien je uit geschillen net gaat leren hoe dat de transactionele bepalingen die je schrijft gaan geïnterpreteerd worden in de rechtbank. En dat je uit het transactioneel werk leert wat de kracht is van onderhandelen. Als medewerker is het ook belangrijk om beide te kunnen doen, om te ervaren waar je talenten het meest bij aansluiten, waar je het meest toe aangetrokken voelt. Enerzijds het voeren van procedures, litiges, anderzijds het begeleiden van M&A-transacties. Het andere wat we erg belangrijk vinden is een hele goede werksfeer. En in de recrutering gaan we daar ook heel veel aandacht aan geven door op zoek te gaan naar mensen die zichzelf kunnen relativeren en die een gevoel hebben voor humor. Een goed gevoel. Goed gevoel. Ik denk onze derde pijler waar we het verschil op maken is de investering die we doen in het opleiden van mensen. INTOEI zet ook zeer sterk in op professionele groei van haar medewerkers, zowel als advocaat, doordat je betrokken wordt bij elke fase van het geschil of de transactie, maar daarbuiten ook voor het opnemen van bijvoorbeeld academische mandaten of het volgen van bijkomende opleidingen. Goed, we gaan u een korte tussenstand geven, kwestie van het vuur wat aan te wakkeren. Aan de leiding staat momenteel internationaal en Europees recht op de voet gevolgd door publiek recht. En dan een kleine sprong naar privaatrecht, strafrecht, economisch recht, fiscaal recht, sociaal recht. Dus voilà, zoals men zegt, alles kan nog gebeuren. We gaan u nu naar uw kamers laten gaan voor ronde 4. En ronde 4 is voor elk wat wils. Dat wil zeggen dat u uit verschillende disciplines vragen gaat krijgen. En dat op 15 minuten. Tot zo.
Goed, dit zijn de vragen van ronde 4 voor elk wat wils. Eerste vraag gaat over geschiedenis. Aan Columbus wordt vaak de ontdekking van het Amerikaanse continent toegeschreven. Hij is echter niet de eerste Europeaan die een voet zette op de Amerikaanse bodem. Wat was de naam van de Noorse ontdekkingsreiziger die vanuit IJsland in het jaar 1000 het Amerikaanse vasteland bereikte? Erik de Rode, denk ik. Ja, zou ik ook zeggen. Ja. Maar eigenlijk zeggen ze dat de Ierse monnik Brandon daar een paar eeuwen voor nog was gepasseerd. Maar ik denk dat die Noord als Erik de Rode. Ja. En Leif Erikson, dat was een latere. Hè? Ja. Ja. Leif Erikson, denk ik. Ja, dat kan. Dat klinkt goed. Ja. Dat klinkt Noors. Ja. Twee, mode. De Antwerpse Zes is een groep bekende Belgische modeontwerpers die in de jaren 80 afstudeerden aan de Koninklijke Academie voor Schone Kunsten van Antwerpen. De groep is midden jaren 80 internationaal doorgebroken. Hierdoor ontstond grotere aandacht voor Vlaamse mode. Wat zijn de namen van 4 modeontwerpers die behoren tot de Antwerpse Zes? Dus als Dries van Noten bijvoorbeeld. Walter van Beirendonk. Ja, van Beirendonk. Is dat ook niet Natanse? En die waar dat... Ik heb Herman Brusselmans op haar kap altijd. De meulenmeester. Was die er ook niet bij? En dan... Nee, dat denk ik niet. Anne de meulenmeester? Is dat niet van... De meulenmeester. Ja, Anne de meulenmeester. Dus Walter van Beirendonk, Dries van Noten, Marina J. Nummer 4, hè? Ja. Ja. Okay. 3. Sport. Pluisje is er niet meer. Daarmee verloor de voetbalwereld een van haar grootste voetballers ooit. Zijn meest legendarische moment was echter niet helemaal pluis. Op het WK van 86 scoorde Diego Maradona met zijn hand de 1-0 tegen Engeland. Deze goal werd niet afgekeurd en zorgde er mede voor dat Argentinië de match en uiteindelijk ook het wereldkampioenschap won. Wat is de bijnaam van dit beruchte doelpunt? Juist is. De bijnaam van dit beruchte doelpunt, dat is de hand of God. Ja, yeah, God's hand of the hand of God. Simons. Simons. Ja, voilà. Maar... Krijgen we daarvoor al een halfje als je er 2 van de 4 hebt, 4G privaatrecht? Jawel, hè, jawel. Ja, ik denk dat wel. Maar ik maak de beslissing niet. Ja, dan zullen wij ze maken. Hè. Ik zou dat eigenlijk ook iedere keer graag tegen studenten zeggen. Oh, dat is mijn beslissing. Oh, verbeteren. Nee, dat is niet mijn bevoegdheid. Nee, het mag niet helpen. Nu, je hebt een vraag. Ik ga niet antwoorden. Het is niet duidelijk. Nee, geen probleem. Je moet je eigen plan trekken. 4. Politiek. Kamala Harris schreef onlangs geschiedenis in de Verenigde Staten door als eerste vrouwelijke vicepresident verkozen te worden. Maar wie waren haar 5 mannelijke voorgangers? Mike Pence. Biden. Al Gore. Al Gore. En dan dingen, hè. Dick Cheney. Bij Bush. Ja. We hebben dan 5. We hebben 4. Voor Al Gore. Dat was van Clinton. Voor Clinton was de nauwe Bush. Wie was dat? Dick Cheney. Ja. Al Gore. 5. En dan van Papa Bush. Ah, dat was die van You're No Jack Kennedy. Dan Quayle, denk ik. 6. Levensgenieter. Een orvalke met salmtoastjes. Dat mag een alien wel een keer geiren, hè. In dit legendarische fragment van Willys en Marietten schonk de vrouw van Fons van Kalm Bergen het trappistenbier in voor de zogenaamde alien. Dit gerstenat hoort echter niet bij een bierconcern. Wat zijn de 3 grootste bierbrouwers ter wereld?
AB InBev daar niet sowieso één van? Ja. Sap Miller? Nee, die zijn gefuseerd. Dat is, ja, één, dat is één brouwerij geworden. Heineken is de tweede. Je hebt zo die super slechte Amerikaanse, zo met Budweiser en zo. Nee, maar die zit ook in AB InBev. Ah, ja. Oké. Okay. Heineken, is dat ook een van de grote? Ik weet dat niet. En daar is de Chinees. Zeven, aardrijkskunde. De zeldzame reuzen Aaronskelk vind je normaal alleen terug in de regenwouden van Sumatra. De aasbloem heeft de geur van rottend vlees om bestuivers aan te trekken. De plant kan wel tot 3 meter lang worden. Gelukkig kunnen wij deze ook in België bewonderen. In welke Brusselse randgemeente staat bijna jaarlijks de zeldzame reuzenaaronskelk in bloei? De randgemeente staat bijna jaarlijks. Meissen. De plantentuin van Meissen. Ja. Meissen wist ik niet, maar ik weet wel hoe hij eruit ziet. En 10, Snowflake. TikTok is een social media kanaal waarop kinderen en jongeren korte filmpjes van zichzelf delen terwijl ze dansen en playbacken op een liedje. Een TikTok-ster overwoog te stoppen na de haat die ze kreeg over haar verwend gedrag. Ondertussen lijkt alles weer in orde te zijn, want ze bereikte vorige week als eerste 100 miljoen volgers op TikTok. Over wie gaat het? Ah, TikTok. Oh, ik heb daar met mijn zus nog een discussie over gehad vorige week, dat ik die vrouw zo belachelijk vond. Die was maar 16 en die komt uit New York. Jongetje of meisje? Enfin, ik veronderstel dat het geen man of geen vrouw is. Een meisje, ja. Ja. En al meerderjarig? Of, Nee. Ik denk een jaar of 15, 16. Ja, en welke talent is ze dan? Als ik, Weinig. Snowflake, TikTok. Is een sociaal. Dat is misschien iets voor u, professor. Dat is Charlie D'Amelio, denk ik. Hè? Ja, goed. Dank u, zus. Ik heb dat gelezen, dat bericht. Ik zou die naam niet meer kunnen herinneren, maar dus, ja, het was in elk geval... Dat was wel een prachtige naam in Amerika, want ik heb nog gedacht van, dat is raar. Goed, de antwoord op de vorige ronde. Geschiedenis, die Noor, dat was Leif Eriksson. Mode, de 6, Anne de Meulemeester, Dirk Bickenbergs, Dries van Noten, Walter van Beirendonk en dan Marina J. en Dirk van Sane. De goal van Maradona, de hand van God, goal. Politiek, de 5 mannelijke voorgangers. Mike Pence, Joe Biden, Dick Cheney, Al Gore en Dan Quayle. Film, het lastige parket, Rudy Giuliani. De 3 brouwerijen, AB InBev, Heineken en China Snow Breweries. Ah. Ja. Dat wisten we niet. Aardrijkskunde, de plantentuin van Meissen. Dat zullen waarschijnlijk wel veel mensen toch weten. Literatuur. Ciao betekent ik ben jouw slaaf. Huh? Boomer. De hoger-lager Walter Capiot. Voor de ouderen onder ons moet wel lukken. En Snowflake, TikTok, dat is een zekere Charlie D'Amelio, blijkbaar. Dat zal voor de jongeren dan weer lukken. Nu gaan we naar ronde 5. De Ver van mijn bed show. Het is eerlijk gezegd, het wordt er allemaal niet gemakkelijker op. 15 minuten Ver van mijn bed show over wiskunde en dat soort zaken. Tot spoedig. De vragen van ronde 5, de Ver van mijn bedshow. 1. Het fabeltje doet de ronde dat rechtenstudenten niet geweldig zijn in wiskunde en daarom kiezen voor de rechtenstudie. Behalve de studenten van ERB komen rechtenstudenten niet vaak in aanraking met wiskunde in hun universitaire loopbaan. Hopelijk bewijzen jullie met de volgende wiskundige vraag het tegendeel. Welk getal kan je zowel bij 5 optellen als vermenigvuldigen met 5, zodat beide bewerkingen
dezelfde uitkomst hebben. Oneindig. Oneindig plus 5 is oneindig. En oneindig maal 5 is ook oneindig. Ja, oneindig. Maar dat is zien. Zeg je in 1,25? Dus dan heb je 5x en x plus 5 is gelijk, dus 4x is 5, dus... 5 vierde. Ja, 5 vierde. Maal 1,25. Dat is toch 6,25? 5 maal 1 is 5. 5 maal 0,25 is 1,25. Hij heeft gelijk. Echt dat nog een keer? In aflevering 6, seizoen 1... van de bekende serie The Big Bang Theory, verkleedt Sheldon zich als een bepaald fysisch fenomeen voor een Halloweenfeestje. Het fysisch fenomeen waarin hij verkleed is, vindt bijvoorbeeld plaats wanneer een ambulance met een sirene voorbij rijdt. Hoe heet dit fenomeen? Tweede vraag. Dotter? Ja. 100%. Drie. Bij het horen van het woord zonnestelsel denk je wellicht aan de 8 planeten die keurig rond onze zon draaien. Tot 2006 werd ook Pluto onder de planeten gerekend, maar het werd sindsdien gedegradeerd tot een dwergplaneet. Naast planeten zijn er nog tal van andere objecten die een plaats verdienen in ons zonnestelsel. Zo weten we dat onze aarde ook een maan heeft. Maar welke planeet in ons zonnestelsel heeft de meeste manen en hoeveel zijn dit er? Welke planeet? Wacht, hebben we... Ah, dat is Jupiter. Ja, Jupiter, Jupiter sowieso, maar... Hoeveel zijn dat? 60, 64 manen. Oh, dat is veel. Dat zijn er veel. Maar ik weet het niet zeker. Ik weet sowieso zeker Jupiter, maar... Hoeveel manen? En hoeveel manen? Uranus en Neptunus hebben er ook veel, maar zeker niet zoveel als Jupiter of Saturnus. Nu, Jupiter is nogal obvious, omdat dat de grootste is natuurlijk dat hij het meeste zou hebben. Dus ik zou geneigd zijn om Saturnus te durven zeggen. Ja, is goed. En hoeveel zijn dit er? Dat is echt moeilijk, want er worden er zoveel ontdekt. Mocht er 5 naast. Want toen zijn de 80 manen. Ik lijk een titel van een roman. 4. Van het zonnestelsel gaan we over naar de ICT-wereld. Programmeren, informatica en ICT zijn niet meer weg te denken uit ons dagelijks leven. Welke programmeertaal wordt het meest gebruikt ter wereld? Zeker? De wereld. Is dat Python? Ja, ik zou ook zeggen. Ja, Java? Java of C++. Ah, of, Java wordt ook wel veel gebruikt dan, hè? Misschien Java, ja. Ik zou Java nog wel eerder zeggen dan Python. Ja, ik denk ook wel eerder ligt Java. Wat wordt het meeste gebruikt? Java? Ja, ja, ik zou Java pakken. 6. Bereken de lengte van zijde AC in deze rechthoekige driehoek. En dan krijgt u een driehoek. Met drie kanten. Moet ik dat beschrijven? Hier is C van boven, hier is A, daar is B. En C en B is 13 en A en B is 12. Dus dan moeten we dus deze zijde zeggen. Dus C, B is 13, A, B is 12. Ja, dus A kwadraat, dus als 12 kwadraat is 144, plus B kwadraat is C kwadraat. Dus 13 kwadraat. Dus dan moet je 169 min 144 is 25. En daar nog de vierkantswortel van is 5. Ja, wauw. Dat is gekeken. Het zal zeker niet afstellen. Voor de volgende vraag zijn we op zoek naar een chemische insecticide die veelvuldig werd gebruikt in de jaren 40 tot 70 als bescherming tegen ziektes overgedragen door muggen, zoals malaria. Maar door de slechte afbreekbaarheid en de schadelijkheid voor mens en dier is het gebruik van deze stof tegenwoordig verboden in de westerse wereld. Over welk insecticide gaat het?
Voor de volgende vraag zijn we op zoek naar een chemische insecticide die veelvuldig werd gebruikt. Insecticide? Dat is wel heel insecticide, fout. Sorry. Dat zijn insecten die dit in de familie doen, ja. In de jaren 1940 tot... Wacht, ik zal hem opnieuw lezen. Ja, sorry. Voor de volgende vraag zijn we op zoek naar een chemische insecticide die veelvuldig werd gebruikt in de jaren 1940 tot 1970 als bescherming tegen ziekte overgedragen door muggen, zoals malaria. Dat is DDT. Dat hebben we daar straks al eens geantwoord. Dat we de vraag blijven. Ja, dus de vraag... Oei, we zijn hier weer als eerste. Ik heb echt stress van zo. Ja, geen goed teken. Juist wel. Ik vind dat Vivian Dip verdient gewoon een prijs, want die is altijd de eerste op het scherm. Zo, dan moet een bonuspunt krijgen of zo. Ja. Ik denk dat alle anderen daar een dipje van krijgen. Ja, ja. En waarschijnlijk zijn die driehoeken en zo, dat is voor u allemaal geen geheim, hè? Die driehoeken is geen probleem, maar die formules... Oké, ik denk dat die... Zullen we ons bewijzen dat we allemaal recht te doen of zo? Of gaan we... Sorry, Marieke, ik heb jou niet gehoord. Deze ronde was om te bewijzen dat we allemaal recht te doen of gedaan hebben. Ja. Ja. Dan wil ik straks wel eens de punten op horen. Ik heb aan jullie kant zit, eerlijk gezegd. Wat zeg je? Ik ben blij dat ik niet aan jullie kant zit. Ja, dat is een makkelijke vraag, hè. Oké, okay, we zullen er eens over... Nee, we moeten nog op strafrecht wachten. Die zijn we aan het tellen. Ja, verjaringstermijnen. Disqualificatie, geldt dat hier ook? Majoris die systematisch te laat komen, worden volgend jaar gewoon niet meer georganiseerd. Dat staat zo in het reglement. Precies, ze zijn er. Oké. Okay. Krijg je gewoon een strafpunt aan? We gaan denk ik beginnen, want we moeten voor het speruur, moeten we hier uit de valk verdwijnen. Dus ronde 5, het fabeltje. Het getal dat we zochten is 1,25. Ik zie heel veel mensen gewoon ja knikken, zo van ja, dat is de normaalste zaak van de wereld. Oké, perfect. 2. Het Doppler-effect met die sirene en die ambulance. Ik ben dat gaan opzoeken op YouTube en inderdaad. 3. Het zonnestelsel Saturnus en Saturnus heeft 82 manen. Opmerking. Het is oké om er 5 manen naast te zitten, staat hier. Dus u krijgt... Van het we hadden er maar 80 geteld, dus we zijn er 2 vergeten. Ja, je krijgt van het VRG 5 manen cadeau. 4. ICT-wereld Python is de programmeertaal die het meest gebruikt wordt. 5. De fysische wet Archimedeskracht. 6, en dat is zeer boeiend, en de studenten hebben mij uitgelegd de stelling van Pythagoras. Ik moet dat ooit geweten hebben, maar nu weet ik het opnieuw. Dus de lengte van de zijde AC is 5. A kwadraat is B kwadraat plus C kwadraat. En A is de langste zijde. 7. Die cyclus die ze zochten, citroenzuurcyclus. Maar u mocht ook Krebscyclus zeggen. Kurt, jij bent helemaal enthousiast over de Krebscyclus. Ik ben enthousiast over mijn team, die echt met wiskundige formules en met chemische formules aan het goochelen was. Wel, we waren hier aan het overleggen wie dat het beste zou kunnen. En ik dacht dat het heil van de studenten zou moeten komen in deze ronde. En jij bevestigt dat. 8. De vraag over het... Nog een zuur, hè? Azijnzuur. Maar u mocht ook ethaanzuur zeggen. Waarschijnlijk heeft publiekrecht voor ethaanzuur gekozen. 9. De vinvis... Die jaagt op kril.
En 10, het insecticide. Insecticide, Frank. DDT. Ja. Goed. Dat was helaas voor u en voor ons ook de laatste ronde. Maar er waren ook nog bonuspunten te verdienen met een aantal kunstwerkjes die nu gaan getoond worden. En dus het kunstwerkje met de meeste likes krijgt, als ik het goed begrijp, 5 bonuspunten. En verdient die echt ook volledig. Kan iedereen het goed zien? Ja, maar wat is de bedoeling? De bedoeling, ja. De bedoeling is dat je lacht. Oké. Okay. Het is een meme. De bedoeling is dat je lacht met dit ding. En ik moet eerlijk zeggen, ik moest er echt wel mee lachen. Maar wat... We worden gewoon te kijk gezet, Marieke. Ja. Oké. Okay. We worden te kijk gezet op een kunstige wijze. Hè? Er zijn ook nog een aantal die niet gewonnen hebben, maar toch goede exemplaren zijn. Toon maar. Deze. Niet beter. Oké. Okay. Ja, next. Oké. Okay. Ja. Dat je het hebt. Waar halen ze het? Ja. Voilà, dus schitterende inzendingen. En de 5 punten, naar welke major gaan die dan? Is dat privaatrecht? Privaatrecht. Dus privaatrecht heeft het winnende ding gemaakt. Inderdaad, veel applaus voor die mensen. En dan is denk ik het moment gekomen om... Ze zijn nog aan het verbeteren. Oh, nee. De winnaar van de avond, de winnaars, de ploeg, de major, diegenen die misschien ooit de beker zullen mogen meenemen, internationaal en Europees recht. Op de voet gevolgd door... Wel, het is niet echt op de voet, maar bijna op de voet. Door... Nee, publiekrecht. Publiekrecht. Kurt en Co. Hebben we ingehaald. Voornamelijk Co, niet zozeer Kurt. Dus deze 2 teams... zien wij terug op 8 december. Maar nogmaals, het zou een ander format kunnen worden. En de anderen, die gaan wij zeer, zeer bedanken. Ik wil ook zeggen dat er geen laatste is. Het is een ex aequo onderaan. Dus eigenlijk heeft iedereen het schitterend gedaan. Het was een mooie en zeker leerrijke avond voor iedereen. Ik hoop dat u nog op tijd thuis geraakt. En ik zou zeer, zeer de studenten willen bedanken die dit georganiseerd hebben. Wij zijn gezegend met dit soort studenten. En degenen die hier in de teams zitten, maar ook degenen die het georganiseerd hebben. Dat is het team Cultuur van VRG. Iris, Julius en Silke. Zij zijn aan het blozen, ik kan het u verzekeren. Het is mooi om te zien. Oké, hartelijk dank en blijf volgen. Ook als u niet mee naar de finale gaat, blijf het volgen via YouTube en vertel het voort. En vanaf volgend jaar moet het een vaste waarde zeker worden.
Wel thuis en tot zeer spoedig op de campus. Dag. Dag.